Wij als Heijmans Infra zijn gevraagd door de bouwcombinatie Koninklijke Woudenberg-Laudibouw om hen te ondersteunen met het herstel van de stadsmuur in Maastricht. En onze werkzaamheden bestonden uit het helemaal legen van de vijver en deze op te vullen, zodat hier de bouwplaats gecreëerd kon worden waar de stenen worden opgeslagen en gerestaureerd. En aan de achterkant van de muur hebben wij het grondwerk verzorgd onder archeologische begeleiding, om zo de 15e eeuwse laag van vroeger te gaan opzoeken. Het lastigste was het legen van de vijver. We hadden te maken met een enorme hoeveelheid slib. We hebben dit onder regenachtige omstandigheden moeten doen. Dus wij hebben werkzaamheden in elkaar moeten te schuiven om zo tot het gewenste eindresultaat te komen. Tot zekere hoogte is dit voor ons alledaags werk als je het hebt over het grondwerk. Maar normaal zijn wij een infrabedrijf en dus echt wegenbouw met rioolreconstructies en asfalt. Dus ja, het heeft overlappingen, maar het is niet geheel alledaags. Het leukste aan dit werk is eigenlijk dat je met verschillende disciplines samen komt te werken. Met name hoofdzakelijk bouw en infra. Normaal twee geheel andere werelden, zo mag je het wel stellen. En nu werken we samen. Archeologie komt erbij. Monument werk je ook niet elke dag mee. Dus met name de verschillende afdelingen en soorten mensen waarmee je te maken hebt. Het werken met een archeoloog is normaal is de archeoloog ter ondersteuning van ons. Wij graven onze werkzaamheden uit welke benodigd zijn en daar staat een archeoloog bij. Alleen deze keer graven wij voor een archeoloog. Dus de manier van denken en de snelheid van het werk, daar moest je af en toe wel aan aanpassen. En ja, dit is anders en niet alledaags. Wij zijn nu het afgraven van het talud aan het doen, zodat de stellingen gebouwd kunnen worden om zo de muur verder af te breken. Wij gaan ergens komende week of de week daarna nog op zoek naar eventueel vermissende stenen, welke zijn achtergebleven op de vijverbodem. En her en daar zullen nog werkzaamheden komen welke nog niet helemaal bekend zijn nu. Dus wat mij het meest bij zal blijven van dit werk is eigenlijk niet één moment of opname of één ding wat ik zo kan noemen. Maar het is eigenlijk het gehele werk met alle aandacht die erbij komt kijken. En je hebt iets gemaakt waar heel veel mensen iets van vinden. Als ik hier over een jaar weer zal staan, dan hoop ik de muur in zijn oorspronkelijke vorm weer helemaal hersteld te zien met de vijver en het bijbehorende stadspark met zijn eigentijdse uitstraling.